kan niet missen dat we in Zerum zien. En zo is hem door. Als je net langs de auto afkijkt door de nevel. Oh ja. Ja, dan weet ze. We are in Zerum. Och, wat leuk. Het kinderboerenbroelofsgezelschap woont hier. Maar goed, vastelovend is geweest. Hoe vast moet nog wel na. Ja, op het moment van opnemen wel, ja. Ja, dat klopt. Nee, we waren eigenlijk... Hé, dat is grappig. Want... Want ik ga ze hem ook door. Ja. Want hier is het namelijk. Pierre. Dat is de artiestennaam, Zo oh, een artiestennaam. Oké. Want hij is die namelijk helemaal geen Pierre. Hij is die het Hai. Mysterisch syndroom opgelost te weer. Er staat in een auto, dus het zou je fijn zien als Pierre Toes is. Kijk. Hij lacht. Meestal is dat een goed teken. Dat kan het ook zijn. Goeiedag. Goeiedag. Daar hebben we geen tijd voor eigenlijk. Maar we zijn zo weg. Ja, daarom. Maar we moeten terwijl voor de kindjes oppakken. in Wacht, Kronenberg. kijk even mee. Oh, maar dat gaat je halen. Dat gaan we halen. Ja, in Kronenberg. Ja. Ja, dat is hier even de weg op en dan rechtdoor, hè. Ja, door de weg op en dan rechtdoor. Ja, dat en dan klopt. komt ze in Kronenberg. Hi, Ja. wij worden eigenlijk getriggerd door het glas en lood, maar daar staat Pierre op. Ja. Dus Pierre woont Nou, niet het is hier. niet Pierre, het is Pieren. In Zerum hebben ze toch allemaal bijnamen. Ja. En wij zien van Pierre. Ik ben Hai van Pierre. Hi van Pierre. En toen ik in het glazen lood begon, een jaar of 7 jaar geleden, toen moest ik ook een naam hebben voor het bedrijfje, zogenaamd. Het is dus toch een artiestennaam. Ja, dat doe ik artiesten. onze cameraman mist, dat doe ik Nou, dat. artiest is wat veel gezegd. Ja, maar jij ziet dat als hobby gewoon beoefenen. Ja. Maar waarom dan geen glas en lood hier in het huis? Ja, dan kijkt ze niet goed. Ah! Nee, Kom maar eens hier in deze kant kijken, dan zie je wel beter. Ja, mag dat? Ja, ja. Kijk, wel een beetje man met passie voor zijn hobby. Ah ja. Ja. En dat is eigenlijk mijn laatste stuk geweest, het hangt er nog niet zo lang. Maar door is bijvoorbeeld aan die kant voor de raam. Zie je dat voor de raam? Oeh, dat is... Dat is fusing. Dan doen ze allemaal glaas, zeg maar, op een plaat leggen en Ja. dan smelten ze dat. En dan krijg je zoiets. En dat is dan een mooie staartjes. Maar dat ken ik niet. Dat is niet van mij. Dat kent ze nog niet. Dat wel. Wat hier rechts hier tegen de raam. Dus we hebben wel glazen lood, hè. En daarboven zo. Oh, dat soort dingen kan ik wel maken, ja. Maar ik werk eigenlijk alleen maar met opdrachten. Want ik ben niet zo creatief, daarom ben ik geen kunstenaar. Kijk, daarboven ook. Ah ja. Zie je? Ja. Maar, Maar we staan er in het ganse huis wel een stukje nog. Maar als ik van ikzelf zeg van, ik ben niet zo creatief, waarom ben je dat dan gaan doen? Nou, ik wil met de hand werken. Ik ben mijn werkzame leven te veel achter het bureau gezeten eigenlijk. Aha. En toen dreigde dat naar een eindpunt te komen. En toen, toen wou ik wat anders zoeken. En toen zo toevallig van een mens een eversoort, scheiden met glas en lood uit. Oh, dat lijkt me een leuke hobby. Ik heb voor je LTS gedaan, solderen en dat is eigenlijk meer met de hand werken. Dus de cirkel is eigenlijk rond. Ja, en daarvoor heb ik dat met 2 handen aangegrepen. Dan hebben we met hem afgesproken, eerst een cursus samen met mijn vrouw. En als ze halverwege moesten we dan beslissen of we het gingen overnemen, want we moesten ook allerlei gereedschap en dat soort spullen overnemen. En dat hebben we toen besloten. Dus die vrouw doet ook glas en lood. Ja, maar die had wat meer moeite met de pols. Er moest toch flink drukken en
Die heeft wel een werkstuk gemaakt, maar niet direct dat ze ermee verder is gegaan. Oké, en die gewoon... Maar die is wel beter in advies voor kleuren, hoe het zoeken. Ja, dat is dit ook, dat is meer heurontwerp dan mijn ontwerp. Ik ben meer van de harde kleuren en ze is van de zachte kleuren. Dus dit is veel zachter. Als je nou in de kerk zit, kijk ze dan ook met Ja, meer ja. dan gemiddelde belangstelling door de ramen. Ja, Meer als vroeger. Of deze ja vroeger ook al? zeker. Nee, vroeger deed ik het niet zoveel, hoewel dat vond ik wel interessant. Maar nee, nou kijk ze veel meer naar en dan maken ze ook foto's. Hè. Ja, dat is een hele verzameling. Want dat kan ze dan nog eens een keer maken, maar dat gebeurt dan ook te weinig. En op vakantie? Je ze Ja. dan ook bewust naar... Niet echt bewust, maar als ik weet dat er iets met glas en lood is, dan gaan we er zeker in. Ja. Wat heeft ze trouwens in die werkende leven gedaan? Bij in Venlo, bij een bedrijf, ik geloof dat niet mogen zeggen, maar... Heel Maar goed, dat ze dat niet zeggen. Maar in ieder geval, ik heb eigenlijk 42 jaar daar gewerkt in allerlei functies, ook in Duitsland voor dat bedrijf. Dus ik heb ook 7 jaar in Duitsland gewerkt. Wel met de techniek, dat word ik wel, maar te veel, ja, op een gegeven moment is te veel geleerd, is de HTS af, is ik heb ze achter brood te zitten. Oh, du bent van de LTS naar de HTS. LTS, MTS, HTS, ja. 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 Hey, en in welke tak van sport hoort het dan, zonder namen van bedrijven te nemen? Ja, ze maakten machines in de kopieerbranche. Oké. Ja. Printbranche. Ja, dan kan ik me wel iets voorstellen van welk bedrijf en Venlo dat dan... Ja, oké. Dus we hebben ook heel wat meegemaakt met Met overnames met en zo. overnames, ja. En ik zat in de automatisering, maar in eerste instantie machine mee ontwikkelen. Ja. Dat vond ik wel heel mooi. Dus die overname door dat Japanse bedrijf heeft ze ook nog meegemaakt? Ja. Ja, we hebben heel veel meer problemen gehad destijds met het Duitse bedrijf, HLD was dat, van Siemens. En daarna is dat dat andere bedrijf geworden. Ja. Maar goed, dat gaat wel heel goed. En alleen hij is het niet kunnen redden, dus ja. Maar weer zo genomen. Ja. Hoe lang wist je er nou uit? Hoe dat Ik werkt? ben nu 5 jaar, volgende week 5 jaar oud. Du maakt nog zo'n jonge indruk eigenlijk. Ah, weer toch 70. Echt hoor. Ik ben wel een jaar eerder gestopt. Ja. Goed geconserveerd hij. Ja. Gezond dat is geleefd mooi, altijd. Ja, wat het hè. Geprobeerd wel, ja. Oké. We wandelen nou elke dag. En zo proberen we het gezond te houden. Ja. Gewoon nou de 21ste keer de 4-daagse lopen. Oké. Dus Ja. hoor je het wel bij. Er is een gearriveerd vierdaagse loper. Ja. Hey, en de gepassioneerd opa ook? Ja, Ja? 4 kleinkinderen. En net wie vanmiddag, dan gaan we die 2 ophalen op Kronenberg, gaan we eerst zwemmen met die. En dan vanmiddag bezighouden. Hè. want daar wonen ze ook in de Kronenberg. Nee, even zo. Mijn zoon is boer. Ja, Hé, wat opmerkelijk. ja, heel opmerkelijk. Je bent zelf nooit agrariër geweest, maar Nee, hij is wel de zoon maar de boer is. Mijn broer wel en mijn vader natuurlijk. Ik kom van Everzo. En door het periode is toch begonnen met de boerderij. Ja, dat was na de oorlog. En mijn broer had het overgenomen. En waarom noemden ze een pier? Had dat iets met worm te Ja, maken? dat is familienaam, dat was toen. Dan gaven ze bijnamen. Meestal waren het ingetrouwden van Piet of van Pier. Maar dat was Pieren, familie, Pierenju, ja. En ik heb nooit de ambitie gehad om... Ja, ik liep ook altijd achter mijn vader aan voor hier. Maar ja, 2 maanden boer worden, weer, dat ging toen niet. En die broer had net even wat meer de ambitie om dat Ja, te doen. nou ja, ook de oudste broer, hè. Zo was het ook vaak. Met wie veel Maar ochtendtours? die waren met 3 jongens, 6 vrouwen. Ja. Dus dat was van een heel gezin. Oh. Ja, bedenk ik maar eens als vader en moeder naar de pier gaan, zonder stroom, zonder water, stromend water. Dat was toen in 48, hè, de eerste bewoners van Everzo.
Ja, dat vind ik wel allemaal spannend geweest toen. Ja. En dan kwam er elk jaar een kindje, dat weet wel hoe dat ging. Ja, want er moest iets doen om het weer aan te krijgen. Ja. En zo ging dat toen. Maar altijd wel een leuke jeugd gehad hoor. Dat denk ik. Ja. Maar misschien dat we er dadelijk nog even heen rijden. Ja. Koffie, hè? Ja. Zo Nou, even ik even zo. Ja, zeker. We zullen wel even geleden dat we er door hebben opgenomen. Ja, ja. Hey. De gevangenis. Ja. Hi, dankjewel. Ja.